Dit is €4,39 en die is nu €4,79. €4,05 en die wordt nu €4,99. Dat is 20%. De prijzen van bouwmaterialen gaan terug het dak. Om de havenklap worden producten duurder. En dat gaat zo hard dat alle wijzigingen net bijhouden worden kunnen. Toch verschillende omstandigheden. Het wie is met de corona, grondstoffen, nou de oorlog. En de situatie maakt het ernaar dat wij dagelijks geconfronteerd worden met weer verhoorende prijzen. En daar zit een behoorlijk stukje werk in om dat allie te verwerken. Dit zijn dus 4 pluggen, bevestigingspluggen. Er zit dus een hele prettige werk in om dat klaar te krijgen voordat die labels hier voorgehangen worden. De klanten gaan terug. Dus dan wil dat wel voorkomen dat mensen helaas bij de kassen staan en erachter komen, ja, maar hey, die prijs klopt net. We hebben in geluk, het is net specifiek bij ons. Hè. Het is in alle soorten winkels, iedereen had er les van. Hè. Alleen dan is men kijkt hoe snel is dat verwerken. En gemiddeld wij de mensen daar wel begrip voor. En dat vinden we altijd een goede oplossing samen. De prijsgekte liet het nog wel even trot te zetten. Producten als hout worden hield maar weer duurder. Maar toch zorg je de hege prijzen er nog net voor dat klanten thuis blijven. Mensen blijven wel kopen. Wij zijn aan een winkel van service. We proberen de mensen goed te helpen. Ze kunnen voor alles kiezen bij ons terecht. En ja, daar hebben ze dan ook wel wat verloren. Maar over het algemeen is het net of het daar extreem rustige trokkeringen hadden.